Omdat ik interesse heb voor zo'n beetje alles wat met de streek te maken heeft, met specifiek historie in feite. Ja. En 9. Nou, wij zijn hier nu de stenen aan het wegen, aan het meten. Het zijn de stenen die we een aantal weken geleden hebben gedetermineerd. Dus het bepaalt welke steensoort het is. En na die sortering is nog de vraag gekomen van kunnen jullie ook de afmetingen bepalen en het gewicht van die stenen. En daar zijn we nu druk mee bezig. Die stenen die komen uit Sint Anna. Die zijn in 2022 zijn die daar opgegraven tijdens rioolwerkzaamheden. En toen zijn ze tijdelijk opgeslagen bij de gemeente, op het depot in Sluis. En ja, wij hebben een goed half jaar geleden samen met onder andere Erfgoed Zeeland en de Universiteit van Gent het initiatief genomen om die stenen naar Aardenburg te laten komen en dan in een soort citizen science projectje de determinatie te gaan doen. Die stenen die vertellen eigenlijk een deel van het verhaal van de handelsroutes van de stad Brugge en de steden Sluis en Aardenburg in de middeleeuwen. Luc is als vrijwilliger betrokken bij het project en heeft daar een hele persoonlijke reden voor. Ik ben zelf in Sint Anna te Buiten geboren, dus ik ben eigenlijk tussen die stenen geboren. Dus dat trekt me ook wel aan. En geleidelijk kan ook mijn interesse en mijn kennis daarop uitbreiden. Het werk dat vandaag gedaan wordt is volgens hem niet zo heel interessant. Het is alleen maar meten en wegen, dus dat is vrij beperkt. Maar toen we met determinatie bezig waren, was dat wel verrijkend, laat ik het zo zeggen. Ja, ook het idee dat die stenen helemaal uit Scandinavië komen en uit Engeland, uit Noord-Europa. Ja. Helemaal naar Sint-Anne-ter-Buiten en zo de Zwinstreek in. Vrijwilliger Steve heeft zijn eigen missie. De geschiedenis van Aardenburg en West-Vlaanderen is onderbelicht, vooral bij bezoekers en toeristen. Je kan niet in het landschap zien hoe rijk geschiedenis er is. En wij timmeren een klein beetje aan de weg om dat zichtbaar te maken. Onder andere in het museum en ook in activiteiten dat wij organiseren rondom. Ik ben een Brit van oorsprong. Het land waar ik vandaan kom waardeert de geschiedenis enorm. En ik hoop dat waardering kan ik een beetje overbrengen hier naartoe. Ja. En dus staan de vrijwilligers op een regenachtige maandagochtend in een tochtige loods stenen te wegen en te meten. Ja, dat klopt. Ja. Als je daar een keer in geïnteresseerd bent, dan wil je dat ook tot het eind afmaken. Ja.